Nee? Dat heb ik nodig. Monique, haast. Kom mee dan, kom mee dan. Hallo lieve mensen. Deze week een heel bijzonder experiment. Zoals je ziet ben ik niet in mijn huiskamer. Ik ben in Indonesië. Om precies te zijn, op Bali. Ik ben hier op uitnodiging van het toerismebureau van Indonesië. En ik krijg zo de kans om deze video te maken en jullie dit prachtige land te laten zien. En dat is dan ook precies wat we morgen gaan doen. Je ziet op Instagram vast wel die perfecte plaatjes die hier vaak gemaakt worden. Legendarische foto's. En die gaan wij proberen na te maken. Ik, de kneus. Want je vakantie is natuurlijk pas compleet als je een Instagram-waardige foto van hebt gemaakt. Of niet? Ik hoef het morgen niet alleen te doen en gelukkig ook niet alleen met Max. Want ik neem Jamie en Joanne mee. Supergezellig. Zij gaan me helpen de perfecte plaatjes te maken. We hebben een driver geregeld, een chauffeur via het hotel. Zodat die ons de hele dag kan rondrijden naar alle plekken waar we naartoe willen. We gaan er om 7:30 uit. Nee, we gaan om 7:30 vertrekken. Ik heb er heel veel zin in. Het wordt denk ik ook wel heftig. Een dag als een travel influencer of zo, denk ik. Vroeg naar bed dus. Let's go. We're off! Het is... Yay! Dat staat echt heel erg. Dat lukt niet helemaal. Het is 8:00. Ik moet mijn hoofd nog fixen. Daar hebben we nu een 30 minuten de tijd voor. We? Ik. Of gaan we niet meer helpen? Ja. Oh, Wonderkind TV. So, we are in the car. This is our driver, Wayang. Hey, Wayang. Lekker onderkinnetje. Lukt het een beetje met de shoot prep? Ga nu in een gekke Balinese straat als Karel afdoen. Dus als ik straks een oog mis. Iedereen heeft super goed voorbereid. Jij doet het even tussendoor in de auto. Oh shit, kijk. Dat, dat is toch ook helemaal niet handig, mensen. Die auto schudt alle kanten op. Jamie zit naast je te shine en jij ziet er zo uit. Ja. Oh. We zijn bij de Monkey Sanctuary nu. En ik moet dus echt precies op zoek naar de plek van waar die mensen de foto, waar de meeste mensen zo'n foto maken. Dat wordt nog wel echt een struggle, denk ik. En we hebben haast, want we hebben heel veel te doen vandaag. En het is hier volgens mij echt mega groot. Dus ik heb mijn renslippers aan. Deze heb ik uit het hotel gejat. ja, dat wordt wat. Oh? Oké, dat is wel heel intens. What the fuck a bird. So relatable. What the fuck a bird. Zo. Je hebt ook echt een beeld, hè? Alles. Oh. Ik ben gewoon een beetje in shock. Oké. Ik ga even de eerste selfie proberen. Echt, dat zo niet goed. De enkel niet. Oh jeetje. De enkel. Is je model niet aan het meewerken? Hij pakt zo je telefoon, hè? Je moet even op je nek hangen. Hang het even op je nek. Ja, maar dan... Ja, dan weet je hoe sterk dat beest is. Maar ik denk dat deze ook gewoon een grote gemene aap was. Heb je een traumatische aapervaring? Ja. Hij blies wel naar je. Hij was wel pissig. Hallo, dat was echt heel ik erg. Ik keek hem aan en hij doet zo. Ja, oh, dat was scary. Hallo, Aki. Ik vertrouw niks en niemand meer. Lekker gewerkt, pik. Dit is vooruitgang, of niet? Sorry, ik moest even weer ademen, want ik vind het doodeng. Oh ja, vind je het spannend? Het beest is super lief, zit hier gewoon een beetje. Ik wou gewoon dat ik een derde voor was, dus ik zit allemaal in je enkel. We lopen hier echt met 15 tassen te slepen en koffers. En Max is echt weer een draagezel. Ja, Max krijgt mijn koffer. We gaan nu bij de toiletten omkleden. Ik hoop dat ze een beetje schoon zijn, dat ik er durf te staan überhaupt. ja, dus dat. Oké, okay, good luck. Kijk, hoppatee.
Life of the traveling Instagram model. Oh man, dit was stressvol. Je hebt geen idee. Op de foto zie je nu echt een vet toffe situatie met gewoon alsof je super relaxed op een schommel zit. Maar ondertussen hebben wij stress, want dit was echt niet super. Nee. Ik moest foto's maken van Jami. Toen was de kaart opeens vol. Pakte ik mijn camera, ging die flippen. Dikke stress met foto's maken. En bovendien, het is echt fucking hoog hier. Ja. Het is fucking leuk, maar het is gewoon, als je vliegt op één moment, je merkt dat de schommel gewoon heel makkelijk uit evenwicht raakt. Ja. Dus je moet echt helemaal achterleunen. En ik zag Joe poseren, ik dacht, yo, I can't fucking do this, I can't. Echt, hè? Zij ging helemaal model op die yeah, schommel en ik dacht alleen maar overleven. Dat dacht ik ook, ja. Yeah. Don't die. Man, dit is echt zo grappig. We lachen onszelf ook gewoon uit. Want we hebben nu net hier op de parking lot parkeer... Oh, Jami gaat even op de bak. Bek. Oh, mijn god. We hebben net op de parkeerplaats staan omkleden. We zijn nu op een andere plek, de Rise Terrace. En we zoeken naar het perfecte fotoplekje. Dit is dus een reling. Maar ja... Heel veilig. Super veilig. Oh, dit is wel... Dit is... Dit en camera is... Ja. Max is heel streng. Max is heel streng. Ik doe even de camera uit, want hij wordt boos. Yo, jongens! Besef even waar je bent en hoe mooi dit allemaal is. In plaats van heel even naar het fotoplekje zoeken. Even doorlopen, niet zo lang met je kop in de zon blijven staan. Sorry, papa. Ja, wat voor rommel. Next location. We zijn bij een waterval, geloof ik. Dus ja. Lekkere zon hier zo. Lekker zonnetje. Lekker 4800 graden. 4800. Nog wat warmer. Ik moet zeggen, ik begin nu een beetje te relaxen. Omdat ik weet dat het soort van goed is gekomen met de planning. Dit is onze laatste locatie. En ik kom een beetje uit de stress van... Voetjes bakken. Oh jezus, het is wel echt super mooi, maar zo druk. Moeten we weer al die mensen weg. We moeten hier 85 meter naar beneden lopen. Kijk, dit is echt gemaakt voor foto's en voor Instagram. Je ziet een kleine waterfall op de achtergrond. Met een mooi haartje. Dit is wel weer echt heel vet. Komt niet helemaal over op camera, maar echt waar. Kijk, en dat zijn nou de dingen die ik uiteindelijk ga onthouden van deze dag en van deze reis. We hebben uiteindelijk, denk ik, 3000 foto's of zo gemaakt per persoon. En waarschijnlijk zaten daar 2-3 van de perfecte Instagram plaatjes tussen nadat we ze een uur hebben bewerkt. En al zou ik al die andere foto's plaatsen, dan weet ik zeker dat ik gewoon minder likes ga krijgen. En mij maakt dat geen reet uit.
Maar het is wel een goed besefmoment, want ik vind Instagram super leuk. Je kan er je creativiteit in kwijt en je momenten delen en je boodschap delen. Daar ga ik dus ook niet over liegen. Maar de mooiste momenten zijn uiteindelijk de momenten die nooit een foto halen. Dat is misschien ook wel meteen de belangrijkste boodschap van deze video. De mooiste foto's op Instagram zijn niet de gelukkigste momenten. Dus besef je dat, maar ga ondertussen ook vooral een trip naar Bali of Indonesië boeken. Want het is hier echt waanzinnig mooi. De mensen zijn super lief. Het is allemaal zo warm, letterlijk en figuurlijk. De mensen zijn heel warm, het weer is heel warm, heerlijk. Je kan hier ook super goed eten als vegetariër of vegan. Daar maak ik ook een video over. En ja... bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden en er misschien nog iets uit hebben gehaald. En bedankt aan Joanne en Jamie natuurlijk voor het meedoen. Tot de volgende keer!